Het clubhuis van de IJs- en Keertsclub in Damwoord, de Snuter, is opknapt. Bij de verenigings- en oren vrijwilligers binnen druk door aan de West het gebouw te verdworsemen. Er zit een plafond in en er zitten ledlampen in. En nee gedienden. De screonsjes even gewoon. Er is airco inkomen. De vlier is ompakt, die is warmer maken. Dat wie een koude vlier met tegels. En het is nou, het doet warm aan, maar het is echt gewoon hoffelijker. Het oude gebouw wie onvernijing daar, maar subsidies en een sponsor is er genoeg geld ophellen voor het vernijde onderkomen. Wie wel behagelijk te krijgen, maar het kost natuurlijk een gasvermogen. Dus wie willen graag de energiekosten naar beneden halen en dat slaagt op deze manier mooi. Visser is hartstikke blij met het clubhuis, maar of er zelfs de hand nu te mouwen stutsen had? Nou, ik net zo bot, nee, ik zal nou even wat. Ik ben meer voor boeten, zeg maar zeggen. Ik ben net zo heel handig.